Ik heb er wel een maand naar zitten gluren van hoe zit dat nou links en rechts allemaal in elkaar en hoe krijg ik dat nou allemaal voor elkaar. Dit schip dat, is de Groene Draak, dat is een zusterschip van prinses Beatrix. Die heeft dat schip gekregen toen destijds in de 50e jaren denk ik, van de Nederlandse bevolking. Ik heb hier ongeveer aan gewerkt, nou laat maar zeggen een 1,5 jaar. Helemaal vanaf het begin tot het einde. En dan is wel alles zelf gefabriceerd, dus alles is zelf gemaakt. Dit is geen bouwdoos, maar dit is allemaal zelf gemaakt, gezaagd uit planken hout in fineer en allerlei draaiwerkzaamheden wat eraan zit. Ik ben meubelmaker, interieurbouwer geweest mijn leven lang. Dus ik ben wel een echte houtworm, laten we dat maar zeggen. Ik mag graag met hout omgaan. Ik vind houtbewerking prachtig mooi. En ja, dat ligt mij en dat vind ik geweldig mooi om te doen. Ik heb in de vroegere jaren ben ik begonnen met een zeilboot, een BM'tje. En toen wat een grotere boot en toen een jachtje. En toen ik een jaar of 16, 17 was, toen ben ik begonnen met het bouwen van de Nieuw Amsterdam. Dat is een vroegere passagiersschip, die er helaas niet meer is, maar die heb ik toen gebouwd en daar heb ik toen destijds 3,5 jaar mee bezig geweest. En dat ding is helemaal op schaal gebouwd. En in werkelijkheid is dat ding 230 meter, maar dat schaalmodel dat was 2,30 meter lang. Daar moest ik eerst wel even een hele studie van maken hoe een en ander nou in elkaar zit. Want je snapt, er is helemaal nog niet een bied van hoe het allemaal in elkaar zit en hoe dat aan elkaar moet worden gepast en al die dingen meer. Dus ja, dat was eens een hele studie om dat door te krijgen hoe dat zit. Als ik er een keer mee begin, dan gaan we ervoor en dan komt hij klaar hoor. Ja, nee, daar heb ik nooit over gepraktiseerd. Nee hoor. Nee, jammer genoeg niet. Dat had ik nog wel eens een keer graag gewild, maar die heb ik niet in het echt gezien. Nee, alleen maar van tekening en verder niet. Ook wel op een YouTube filmpje en zo, dat nog wel. Maar in het echt heb ik hem niet gezien. Nou, ik heb hem een plekje gegeven bij mij voor het raam. En ik denk dat dat zijn standaard plekje straks wordt. Dat ik er alle dagen even tegenaan kan kijken. Lijkt me wel mooi.